Goedendag, de wolking had opnieuw weer de overhand vandaag, maar het bleef wel droog. Maar ja, met die grijze luchten was er weinig kleur te bekennen. Het enige beetje kleur wat we konden vinden waren die mooie bolle velden. Maar het gaat echt veranderen, er komt echt beter weer aan. Waarschijnlijk is dit het beeld op donderdag gevolle terrassen, want de temperatuur gaat behoorlijk de lift in en het blijft ook donderdag droog met redelijk wat ruimte voor de zon. Maar voor het zover is, moeten we eerst nog door een warmtefront heen. Op de computeranimatie zagen we het ook terug. Nederland vanmiddag met een warmtefront net ten westen van ons. En ja, dat warmtefront voert weliswaar warme lucht aan, maar ook regen. En daar krijgen we vanavond en vannacht mee te maken. Vooral het zuiden van het land kan het behoorlijk doorregenen. Elders blijven we toch veel droog. Maar ook morgen hebben we met de restanten van dat warmtefront te maken. Waardoor ook morgen het weerbeeld niet altijd even optimaal is. Maar donderdag komen we dan echt in die warme lucht terecht... En dan is het met af en toe best wel wat ruimte voor de zon. Echt wel heel mooi weer. Maar in de nacht naar vrijdag zien we alweer een nieuw bandje passeren met wat buien. En dan is weer alweer een koufront. Dus het is waarschijnlijk wel echt een eendagsvliegt die warme dag. Eerst vanavond nog. Vanavond dus. Ja, die periode met regen en veel bewolking, vooral ten zuiden van de grote rivieren, kan het behoorlijk doorregenen. Ten noorden blijft het wat droger en misschien dat het het noorden nog af en toe opklaart. Maar die opklaringen gaan eruit, het raakt overal bewolkt. En die regen die trekt langzaam iets meer noordwaarts. Maar ik denk dat de noordelijke provincies het wel op een heel enkel spatje na helemaal droog houden. En de temperatuur gaat vanavond verder de lift in. De minima komen tussen de 5 en 8 graden uit. Maar later vannacht stroomt er toch echt wel wat zachtere lucht het zuiden van het land binnen. En dan gaat die temperatuur voorzichtig oplopen. En dat zien we ook morgen dan terug in de temperatuur: 12 tot 14 graden. Terwijl de voorgaande dagen toch echt wel een stukje minder warm was. Maar ja, we hebben nog altijd te maken met de restanten van het warmtevond, waardoor het vooral in het binnenland veelal bewolkt is. En af en toe kan er ook nog wel wat regen of wat lichte, miese regen vallen. Het zijn geen grote hoeveelheden, maar het weerbeeld valt daardoor wel een beetje tegen. Aan de kust blijft het waarschijnlijk wel droog en daar nou zouden we ook af en toe de zon nog door kunnen breken. Donderdag komen we dus echt in die hele warme lucht terecht. De temperatuur gaat naar 14 tot lokaal zelfs 18 graden. Misschien dat het in Limburg zelfs wel lokaal 19 graden wordt. En ja, de zon die doet het dus best goed. Het blijft droog. Er trekken er wel wat hoge wolkenvelden over, maar de zon doet het daar best goed doorheen. En de wind is veelal zwak tot matig uit zuidelijke richting. En ja, die warme dag is waarschijnlijk dus wel echt een eendagsvlieg. Want vrijdag, in de nacht naar vrijdag, trekt er alweer een koufrontje over met een paar buien. En ook vrijdag kunnen er een paar buien ontstaan. Misschien een paar actieve buien met lokaal wat onweer. En de temperatuur doet een klein stapje terug. Maar de, ook de rest van de week en tijdens het weekend blijven toch dik in de dubbele cijfers. Dat is echt wel eens anders geweest. En het blijft dus echt wel aan de milde kant. Het is een beetje groeizaam weer de komende tijd. En ook in de pluim zien we dat mooi terug. Het kleine dipje richting het weekend, maar daarna ietsjes oplopend. En de temperatuur ligt elke dag zo tussen de 10 en de 15 graden. Pas op de langere termijn neemt de onzekerheid weer wat toe. Maar zicht op echt koude weer is er voorlopig nog niet. Overigens is het niet zo dat het stabiel weer blijft. We hebben eigenlijk elke dag wat te maken met wat regen of wat neerslag. Er zitten een paar pieken bij, de vrijdag en ook de zondag. Maar ja, echt een drogere dag zie ik voorlopig na donderdag niet. Wordt dus echt groeizaam weer. Goed nieuws voor de natuur. Ik wens u een fijne dag.